Ronald Clark is inmiddels aangeschoven. Hey, goed. Tech-directeur van BNR. De redacteur, hè? Ik zei bijna directeur. Nee, maar redacteur. Ik zat even na te denken. Bijna. Nee, want de hoofdredacteur staat hier en die houdt het in de gaten. Ja. En voor je het weet lig ik eruit. Ja, dus of staal op de nominatie, nou, of allebei. Ja, nou ja, dat kan natuurlijk ook allemaal. Tijdje terug, een paar weken geleden, zaten we bij de Skyline. Nee, we zaten één verdieping lager. We zaten wel in Amsterdam, DoubleTree. En toen ging het over Twitter. Toen was het nog redelijk positief. Er zou een nieuwe wind gaan waaien. De wind is een beetje gaan liggen, het gaat niet zo goed. Ja, het is maar hoe je het bekijkt. Die wind die gaat in elk geval heel hard. Want er gebeurt echt van alles. Je had me bij wijze van spreken elke dag de afgelopen twee weken had je me kunnen bellen en kunnen vragen. Conor, wat is vandaag de Friday gebeurd? Friday Move is wel op vrijdag. Ja, precies. Maar bij wijze van spreken hadden we elke dag hadden we hier een gesprek over kunnen voeren. Want er is iedere dag weer gewoon iets bizars aan de hand. Vandaag is weer een soort voorlopig hoogtepunt of dieptepunt, afhankelijk van hoe je erin staat. Maar Elon Musk heeft al zijn kantoren van Twitter dichtgegooid. Ze zijn allemaal op slot gegaan. Niemand mag er meer in. Niemand mag met zijn pasje erin. Maar iedereen moest juist naar kantoor toe, was toch het verhaal? Dat was vorige week was het verhaal dat iedereen niemand meer thuis mocht werken. Maar Musk is bezig met een nieuwe cultuur daar. Hè. Hij noemt dat Twitter 2.0, Twitter 2.0. En daar wil hij alleen een bepaald slag mensen hebben. Dus er zijn natuurlijk een heleboel mensen ontslagen. Hij heeft zelf de helft van zijn personeel ontslagen. Daarna zijn een heleboel andere mensen vertrokken. Want misschien vonden ze de omgeving niet meer zo leuk. Misschien vonden ze bepaalde collega's misten ze of hadden ze geen zin voor Musk te werken. Dat kan allemaal. Ja. Zijn in elk geval best wel veel mensen vertrokken. Er waren nog ongeveer 2900 mensen over. Nou, wat heeft Musk gedaan gisteren? Hij heeft een mail gestuurd naar zijn hele personeel. Waarin stond, we gaan het totaal anders doen. Dit is de nieuwe cultuur. We gaan ontzettend hard werken. Extremely hardcore noemde hij dat. En als je daar geen trek in hebt, als jij geen zin hebt om extreem lange dagen te werken. Ik wil alleen maar de mensen die dat wel hebben. Dus als je dat niet doet, dan ga je weg. Dan neem je 3 dagen loon mee. Er zat een knopje zelfs in die mail. Klik op yes. Als je niet voor 5 uur morgen op yes hebt gedrukt, dag. Maar je had het aanzien kunnen komen. Misschien blijkbaar niet. Maar een heel groot deel van het personeel heeft daar helemaal geen zin in. Die hebben daar helemaal niet op. Die hebben niet op die knop gedrukt. Die hebben gezegd, weet je wat, bekijk het maar. En het precieze aantal is altijd moeilijk. Het is natuurlijk gewoon een bedrijf. We kunnen niet in hun boeken kijken nu. Maar gerenommeerde media zoals Reuters en The Verge er nu over zeggen, is dat het misschien wel 1000 man zijn die weggaan. Dus dan zijn we in de tussentijd, zeg maar sinds de vorige keer dat ik jou sprak, zijn we van 7500 mensen naar misschien potentieel 1900 mensen gegaan. Okay. En dat gaat nog wel impact hebben op En hoe wil je dat bedrijf overeind houden dan? Dat is een hele goede vraag. Misschien heeft hij een idee. Ik kreeg de vorige keer na het interview heel veel kritiek. Omdat ik natuurlijk helemaal niet weet hoe ik een bedrijf moet runnen. En zeker niet vergeleken met Elon Musk. Want die heeft natuurlijk al die grote bedrijven opgebouwd. Zoals Tesla. Wat weet ik er nou van? Ja, dat klopt. Daar zit wel wat in. Ik heb nog nooit een bedrijf gerund. Maar ik stel wel meteen de vraag. Wat gebeurt er als je meer dan 2/3 van je personeel op straat zet? Kan ook heel gezond zijn. Zou kunnen, ja. Het zou jammer kunnen dat over een jaar dat het als een zonnetje loopt. Maar op dit moment zijn er gewoon echt heel reële zorgen bij de mensen die er nog werken en mensen die er gewerkt hebben. Maar zijn er ook echt voetbalproblemen op dit moment? Zie je de mankementen? Zie je dat het technisch verkeerd gaat? Of? Ja, hier en daar. Dat zijn, het is natuurlijk nogal wat om zo'n dienst in de lucht te houden. Met honderden miljoenen gebruikers. Dat kost heel veel rekenkracht natuurlijk. Dat kost heel veel serverkracht. Dat kost een heleboel mensen om dat allemaal in de gaten te houden. En er zijn al een aantal diensten gewoon uitgesneden. Maar je ziet ook dat je uit het buitenland, maar ook uit Nederland, zie je wel dingen voorbij komen van, dit deel van de app werkt niet meer helemaal lekker of het duurt langer met laden en zo. Maar die engineers die daar dus nu weg zijn, die waarschuwen allemaal op het moment dat het nu misgaat, is er niemand meer om te bellen. Want in het soort van kritieke infrastructuurteam, in de teams die 24/7 klaarstaan om een probleem op te lossen, daar zijn zoveel mensen nu weg, dat als het verkeerde misgaat bij Twitter, is het helemaal niet duidelijk of er wel mensen zijn die weten hoe ze dat op moeten lossen. En Elon Musk is natuurlijk een briljante man op een heleboel vlakken. En die heeft waarschijnlijk ook een aantal hele slimme jongens van Tesla meegenomen. Maar weten die hoe dat bedrijf al 13 jaar werkt aan de achterkant? Dat weet ik niet. Dus dat is wel link. Het klinkt als een ideaal moment voor een concurrent om nu te beginnen. Ja, nou ja, je ziet dus dat er een soort van concurrent is, Mastodon, waar heel veel mensen naartoe gaan. Die zitten nu ineens, de afgelopen dagen zijn er geloof ik uit mijn hoofd, dat moet ik echt even uit mijn hoofd doen, hè? Dus pin me er niet op vast, 7 miljoen mensen bij.
Dus die groeien als nooit tevoren. Dat is een decentraal versie van Twitter eigenlijk. Er zijn heel veel kleine eilandjes die wel met elkaar verbonden zitten, maar er is niemand de baas. Het is geen bedrijf. Het zijn heel veel kleine losse dingetjes, maar het werkt wel een beetje zoals Twitter. Daar gaan heel veel mensen naartoe. Dat zou het kunnen worden, het volgende. Maar ja, ik hou niet van voorspellingen, want als ik iets het half jaar... Dat wil ik net weer vragen. Wat gaat er morgen gebeuren, Connor? Maar dat... Goeie vraag. Ik kreeg net een appje van mijn vriendin. Die zei, Connor, het is toch niet echt zo dat morgen Twitter op zwart gaat? Ik weet het niet. Het zou mij verbazen. Ik denk dat we de komende tijd heel veel storingen gaan zien. Of niet. Het schiet lekker op dit. Ja. Dus die vriendin denkt van jou, ik heb iemand die ik tenminste een beetje... Waar kan ik op bouwen? Hij is deskundig. Je hebt er helemaal niks aan. Je hebt er gewoon helemaal niks aan, dit soort woorden. Maar ja, ik denk dat kleine storingen gaan we zien. Zeg je? Op andere vlakken is ze wel blij met je? Ja, volgens mij wel. Gelukkig. Ja, volgens mij dat scheelt er weer, ja. En mijn vrouw wilde trouwens weten, je hebt een gouden ketting om, zegt ze, is dat zo? Of ik een gouden ketting? Je hebt een gouden ketting om nu, of niet? Een dun gouden... Ja, ze wil graag weten wat eraan hangt. Hier aan dit ketting? Ja, ik weet ook niet waarom, maar... Een kruisje? Oh, een kruisje. Ja. Oh, dat is wel mooi. Ja, toch? Oh, dat wilde ze graag even weten. Ja, dus dan bij deze wil luisteren, dan weet ze dat, ja. Wat draagt jouw vriendin op dit moment, of weet je dat niet? Ik heb geen idee, ik zit hier. Ja. Maar dat, je weet toch hoe ze de deur uitging of hoe jij de deur uitging? Ik was vanmorgen weer heel vroeg weg, hè. 5:30 ongeveer ben ik de deur uitgegaan, dus nu lag ze nog te slapen. Je zit hier nog steeds.